standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing, better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. What I never could have hoped to win. You're starting down the road, leaving me again. The threats you made were meant to cut me down. And if my love was just a circus, you'd be a clown by now. No, I'm still standing, better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing.
alle heren, welkom vanuit de ziel hier in Dokkum. Het is kwartier voor 3 en het is er haast hier voor een RTV in er weer bij. Welkom bij Atje TV Live 2024. En net alleen nog namens u van harte welkom, maar ook heel erg welkom namens onze hoofdsponsoren die deze uitsturingen mij mogelijk maken. Meidje, de Albert Heijn uit Dokkum en dan Waad. Kabel Noord. En buitengewoon Ludema. Fantastisch dat je hem steunen. En deze bedrijf is zwaar hiervoor dat wij er een hele mooie show van meidjes kunnen. Gaan we er zin in? We hadden zeker zin in de laatste dag. Mooi waar, dus kom maar op. Ja, het is fantastisch. Maar 28 graden worden, dus helemaal top. Ja, we gaan haast eigenlijk, hè? Ja, we gaan een vol programma. En je zit ook wel wat mensen te trappelen naast mij. Die ik nog even wat vertellen wil, maar dan heel snel naar het podium had. Ja. Dus ja. We hellen ze erbij. Kom helemaal goed. Plak voor ze. Oh, helemaal goed. Kom erbij, vrouwtje. Kom erbij. Want hier ben ze, onze angels. Zijn we weer. Oh, welke medley gaan we het meeste werk van horen? Welke medley hebben we het meeste werk van? Ja, de Eagles, denk ik. En Beatsie is weer wel een uitdaging om die stem een beetje te... Oeh, ja, de Duitse, meer op taal, nee, dat is best wel gelet. En we hebben nog een heel mooie cliffhanger van een versje waar we zelf nog wat leuks qua koorarrangement maken. Ja, dus leuk. Dat is, daar had Aaf echt een prachtig arrangement van maken. Dus dat werd een knaller. Toch knap, hè? God. Ja. Maar dat komt dus ook nog, dat is een verrassing. Even gedaan maar de veren. Hey, dit verveelt nooit. Oh, sorry? Ik heb een half veer. Ja, dat klopt. Helemaal goed. Een hele flamingo geslacht. Ik weet net of de camera het correct pakken kan, maar... Ja, dat kan vers wel. We begonnen niet gewoon een beetje uitdagen. Een hele flamingo, helemaal goed. Maar dan jaren we erbij te zitten bij deze opname. Ik ben helemaal geen bisten, zeer die dus dat gaat helemaal goed. Nee, top. Hey vrouwtje, we staan hier voor de zoveelste keer we bij de Atje singelang. Maar dit verveelt eigenlijk toch net? Nooit. Nooit. Bouke, ik heb er vannacht gewoon over gedroomd. Alles wat mis kon gaan, ging mis vannacht. Ja, en we maken er toch gewoon weer een vet feest van. Te gek. Ja. Maar je hebt nog een extra bijzondere special guest, hè? Wij hebben een hele bijzondere gast. En we gaan correct al even jet in de repetitie, of even in de tror in. En Nou, belooft wat, hè? Ja. We zijn alweer in een huis. wij Helemaal komen in. pensioen. Dat is de toekomst. Maar Janke toch, dat talent, het wint, het hier op een podium en het staat je te blazen. Want ja, wie had stiekem al een beetje in de soundcheck, joh, maar... Ongelooflijk, hè? Zo trots, zo trots. En extra zelfverzekerd te zijn. Mike, wat vreet je? Maar je kijkt naar voren, want ik wil graag kijken wat donsje. Ja, ik zit De op mijn kleertjes hangen klaar, die hangen bij ons in het hoekje, tasjes netjes neergezet, de glitters, pailletten, alles. Ja. Ze is gewoon helemaal... Dus wij kunnen mijn pensioen, ja, Bouke? Hoeveel outfits per persoon wil ik nog even weten, hing je er voor je kleren? Nou, ook door mij lijkt helemaal niks. Ian, maar dat het om deze dame leidt, het zie je. Maar we gaan dit hier 4. 5, 6, zoiets? Sorry, ik 5,5. 5,5 denk ik, Bouke. Ik ben Als we zo'n schoen missen, dan rekenen we daar een halfje voor. Dan zingen ze die flamingo daar weer voor, kan schelen. Vrouwtje, ik wil je hem net langer ophouden. Ik wens je hem ontzettend volle succes. Ik weet dat we er alle heel volle zin aan hebben. De Atje single met Atjes Angels. Jelmer, maar ik net vergeten? Jelmer, wat gaat die dan? Ja, die heeft Blikkendag en lekkere Hollandse hits. Heeft nog een eigen nummer natuurlijk, hè, wat hij... jij maar met me dans. Heerlijk. Fantastisch feestje met Jelmer. En de band. De band, topband. Nee, een muzikant. topband. Zag ik wat zitten? Ja, Twan Nijen. Ja. Niet normaal, hè? Zag ik nog een bekend bandlid van Oranje Toons, Jonna? Dus de toetsenis van Vangrail. Ja, onze eigen toetsenis, Roel van de Veen, die we ontzettend missen. Is er wel bij, maar die kon net maar baan. Dus dat is wel jammer, maar we hebben stappers nodig. Ja. Dames, wegwezen. Doei! Oh, fantastisch. Ze meidjes zich kleren om aan de slag te gaan. Want om 3 uur dan gaan ze beginnen. Het is nooit zien voor 3 en zij gewoon om 3 uur echt knallend de show openen. En bij RTV NOF zuster hier alles over. Ik zei het correct al even, deze uitsturing werd mij mogelijk maken terug de Albert Heijn in Dokkum en dan Waad. Buitengewoon Ludema en Kabel Noord. Dat zijn de partijen die deze uitsturing ik wil steunen bij RTV NOF. Dus ja, fantastisch. Blote buis tot 6 uur. Ja, en ik kon even oerdragen. Esther, kom er even bij, want... Oh, we hadden toch die special guest en Haru is net langer in spanning. Waar is die special guest? Ja, dat is de finalist van het Open Podium. En dat wie juster op de markt in Dokkum. En er wie een heel zangwedstrijd. En er is natuurlijk maar 1 winnaar. En zij staat hier, kom er maar bij. Ja, dat is, wie wist dat? Zeg maar, wie is wist? Ja, ik ben Jolieke en ik ben alweer. En wat had ze juist te doen? Ik ga juist maar het Open Podium. En dan mocht ik mooi op het podium zongen, dus dat is superleuk, ja. En met wat voor nummer had ze te doen? My Bang Bang. Ja, en dat krijgen wij dus straks ook al hier te jaren. Want het wordt gewoon live uitgestuurd. En Doma hier straks gewoon op dit
ja, hoe kan ik dit op dit podium gewoon optreden? Ja, ik vind het super vet. Ja? Ja. En hoe wie het juster en waarom blik? Hoe wie het juster? Ja, het wie juist echt super leuk. Ik hield gewoon gezellig en het wie super leuk met de oren. En gezellig gewoon. Dus En toen het woen hiest, wat gebeurde er toen? ja, toen schreeuwde ik gewoon heel wat. Ja, maar het wie gewoon, ik wie zo blij en ik kon het haast net steeds maar uitspreken. Nee, dus het is gewoon net wat ze moestest. Nee, ik wist echt zeker net dat ik zezen moest. En dan nou je straks? Zenuwachtig? Ja, best wel. Ik volle meesken, hè? Ja, best wel volle mensen, ja. Maar ik had haar juist jet, want ik wie er juist ook even bij op de markt. En ik had haar jet en ik zeg ik om me heen en iedereen ziet gewoon van wow, wat een stem komt eruit. Dat is wel heel aardig. Ja, dus het is gewoon supergoed, dus voor mij komt het helemaal goed. Dat hoop ik. En toen zei de kijk, wie natuurlijk Adjes Angels komen hier, maar door kisten ik. Eva is mijn directeur, mijn schooldirecteur. Lietse wereld hier in Dokkum. Ik zou zeggen, mensen die vast kleren en ik zou zeggen, geniet echt vooral, want volgens mij is het echt een heel bijzonder moment voor jou straks. Zeker. Ja, Zet hem op. dank je. Ja, alweer hier, Bouke. Alweer hier. Ja, toen stieg ik nog net zat te jongen in ieder Ik geval. ook net. Nee, zeker weten. Wat een talent. Onvoorstelbaar, inderdaad, wat een talent. Wat voelde hij het meeste op aan haar? Want toen zei dus al, ik ga dat optreden juist te jongen. Ja, nou ja, alweer hier, vrij jong in mijn eigen. En dan, dat is altijd een verrassing steeds, maar hoe dat gebeurt. En ja, jong talent van 12 tot en met 21 jaar. En dan, ja, ik kan me nooit echt voorstellen wat er gaat gebeuren. Maar bij haar, ze gezongen en het weer echt perfect in mijn eigen. Echt dat ik dacht van, je zit gewoon bijna een volwassen meester jongen. Ik weer echt versteld. Gaan we nou al jet wat ze jong wordt? Maar ik net zijn, hè? Het is een verrassing ook. Ja, hè? ja, maar we kunnen het ook als verrassing Ja, houden. maar eigenlijk wie dat echt een cliffhanger. Dus toch, ja, goh, dat zit. Ja, oké. Het is warm. Ik zag de ziel hier steeds meer vol in. Het belooft echt een hele mooie midje te worden. Ja, wij juist al het meeste naar uit qua sfeer hier. Ja, het is zoals een beetje de laatste simmers dag. Dus ik denk gewoon, meestal ben niet eten, ze had drankjes, muziek. Volgens mij is het gewoon een totaalpakket, maar de boten hier en de hele alles eromheen. Dus ik denk gewoon echt de afsluiten van deze fantastische dagen weer. Ja, dat denk ik ook inderdaad. En er is verschrikkelijk veel gebeurd de aanstaande dagen. En we gaan die graag ook nog een wat extra zin laten wat er verder nog gebeurd is deze dagen. Dat lukt in deze uitsturing even net. We kunnen die geen de video's zien laten helaas. Maar dat betekent net dat het net zink is. Want we willen die heel graag uitnodigen om even naar onze site te gaan. Of onze app te downloaden. rtvnof.nl. Of onze app in de App Store, de Play Store. Daar kun je al het nieuws weer omlezen. Sowieso van elke dag kun je een artikel vinden. Dan kun je zien wat er gebeurd is in foto's, in video's, in tekst. Alles kun je er helemaal mee zien. En dat kun je gewoon via de app downloaden. Maar behalve die reportages ben er nog volle meer mensen op paard. Ja, we hebben echt, hoeveel vrijwilligers ben we? Meer dan 30 volgens mij. Wij zitten heel dicht achter de schermen van alles te doen. Iedereen is aan het werk, kwart en nachten. Maar dat doen we eigenlijk al je voor je hem, zodat je hem alles meekrijgt. Waar kan je reportages maken en ook interviews met de artiesten. Dus dat is echt superleuk. Dus dan weet je hem echt een beetje wat er al je gebeurt en wat zij van Dokkum vinden. Want hele volle ben je eigenlijk nog net west om op te treden, vooral de grote namen. Schande. Ja, maar ja, ze binnen wel dus nog wel west. Ja, dus ja, op zich, ja. Dus ik zou zeggen, shift vooral ook een op Instagram, Facebook, TikTok hebben we al je video's, leuke korte video's ook. En we hebben van alles en nog wat. Ja, echt reden genoeg om te zien. Ik zou net al lang daarna zingen, want door ongeveer 4 minuten dan gaan we hier los. En dat zou het heel leuk vinden als er gewoon nog steeds weer bij u bij bent. Ja. Maar na 6 dan komt voor u het zogenaamde Zwarte Gat. Zitten we dan altijd, hè? Nog net. Op de markt hebben we nog feest tot nog genoeg. Daar gaan we nog terug. Maar ja, dat is net te zien op RTVNOF. Nee, helaas. Dus dan moet echt naar Dokkum komen. Dan moet echt hier nog naar daar komen. Maar de komende 3 uur proberen we die zo lekker te maken op televisie. Dat stinkt en ik ga nou echt nog naar Dokkum in ieder geval. Maar hoe is het niet te missen? Dus geniet gewoon lekker dan van Jonne, morgen, komende dagen nog even lekker naar. Ja, het is voor u Artel nou even. Hè. Die band die had al een soundchecking west van de media. Het zag er echt fantastisch uit. Leuk om een paar gastmuzikanten te zien. De pianist van Vangrail zeg ik in één keer zitten. Ik denk, hey, wat leuk. De welbekende vrouwen natuurlijk. Die mij door Afke, Iris, Eva, Jelmer. Maar we natuurlijk ook net via Jelmer de Vries. Dokkumer, hè? Ja, Dokkumer. Dus, die kan natuurlijk net ontbreken. Nee, maak het altijd een feestje ervan, hè. En ik ga een paar noemers op een setlist in, Sjoen. En zeker die van Jelmer. En daar krijg ik een stukje van een soundcheck uit. Welke is dat? En dat had een meidje met blikjes op een bepaalde dag.
te cryptisch, denk ik. Hè? Ja, nee, sorry. Blikke dag. Maar dat klonk gewoon zo vet hier. En het concert is dan nog net begonnen. En ik zeg de helft van de kade al meedoen. Dus het belooft echt een heel dik feest te worden. Ja, dus het is Artelmbladen. Ik zet hem naar het Karelon te zien. Want dat is eigenlijk dus baken in deze dagen. Hè? Ik heb net heel goed zin. Zit helemaal achter een mooi bim. Maar Ik probeer het te faken dat we een bosje in komen. Maar Ja, nee. ik zeg hem ook net. dat was nou los, joh. Hoe laat Ja, is het? nog 3 minuten te gaan. Dan gaan ze beginnen in ieder geval. Spannend, zin on. Wat is eigenlijk die favoriete muziek? Dat zei ze al. Ik hoop zo dat dit ertussen zit. Ja, echt van die meisjongens. Gewoon dus lekker meiblaren kist. Ik ken het heel goed jongen, maar gewoon lekker... En dat is ook leuk dat iedereen het kent, want dan gaat gewoon de hele kade die meisjongt. En van mij dat is superleuk. Ik was stiekem mee wat doen. Het is heel onprofessioneel, maar ik pak het er gewoon even bij. Want ik had de setlist gekregen. En ik kon even zien om een paar tipjes van de sluier even verklappen kunnen. Ja? Wat voor medley zou er eigenlijk aankomen. Ik zorg een ABBA-medley, zorg ik dus inderdaad tegen. Ja? Voor de rest zorg ik niks tegen, want het is je te druk en die download net. Nou, dat zitten we dan even zien. Natuurlijk. Ja, ik denk dat we gewoon zo langzaam opladen moeten. Dat we genieten kunnen van 3 uren lang de 𝚑𝚗𝚂 bij de Admiraliteitsdagen. Tot 6 uur is dit concert. En kist het gewoon al je zien hier op televisie, op internet. Dus volg je ze absoluut. En dan gaan wij eens gewoon opmeiden, denk ik. Ja, wij gaan gewoon even zien. Ja. Lekker in het Sintje. Ja toch? Helemaal goed. Geniet ervan, de 𝚑𝚗𝚂 horen per minuut hier op RTV NOS. Veel plezier. Stop.
myself. You're wonderful, darling, to you, sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine, fine, so fine. Oh, boy, I'm gonna show you that you're mine, oh, mine, treasure. That is what you are. Honey, you're my golden star. We can make my wish come true if you let me treasure you. If you let me treasure, Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never act so blue. You're everything that I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. Oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine, fine, so fine. Oh, boy, I'm gonna show you that you're mine, oh, mine, treasure. That is what you are. Honey, you're my golden star. We can make our wish come true if you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles. Never wanna put my heart on the line. Swimming in your world is something spiritual. I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me to paradise. Oh, your sex takes me to paradise. It's yours. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long. For too long. You make me feel like I've been locked out of heaven for too long. For too long. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. You bring me to my knees, you make me testify. Well, you can make a sinner change his ways. Open up your gate, 'cause I can't wait to see the light. And right there is where I wanna stay. Your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise. And it's yours. Yeah, yeah, yeah. She make me feel like locked out of heaven for too long. For too long. Yeah, you make me feel like I'm locked out of heaven for too long. For
Welkom. Het eerste liedje hebben we gehad. De spanning er wat af. En laten we er een leuke middag van maken met z'n allen, dames en heren. Het zonnetje schijnt heerlijk. Mensen, wat zijn die handjes? Tonight from a dream, black and white to life, a multicolor. Polarized eyes flashing open my eyes to a world that's undiscovered. I see me like a lost memory that's appearing out of the blue. All is new that I see now, I truly see there is more than I ever knew. Come on! In this view, I see all the colors in you. In this view, I see all the colors in you. To hear about the street looks like music to me. It's a sound that I've never seen before. Had to hear it to receive it, had to see it to believe it, had to lose it to know what I was looking for. I see you, I see me like a lost memory that's appearing out of the blue. All is new that I see, now I truly perceive there is more than I ever knew. Come on, jump back in this view. I see all the colors in you. In this view, I see all the colors. Sing it down, come on. Multicolors, multicolors, multicolors. I see all the colors in you. Watching as the night turns to morning, temporary tones of the sky remind me that we're always evolving. Nothing's ever black and white. So it's you and I, and it's all. Okay, talk about your order. Multicolor, come on. Multicolor. I see all the colors in you. In this view, I see all the colors in you. In this view, I see all the colors in you. Multicolor, multicolor, multicolor. I see all the colors in you. Multicolor. Okay, good job. Come on, baby, go to your home. You don't know me, I don't know who you are, but I know that you live with me under these stars. Yeah, I don't know me, you don't know who we are, but I'm on your team, you can throw me the ball. You move in ways and play rules I don't know. Oh, it's strange, that's okay. I'm a fast learner, so let's go. Amigo, let's go. Amigo, I'm gonna follow and you take the lead. Strangers are strangers until they meet. Let's go. I'm gonna follow and you take the lead. Strangers are strangers. Go, go. You got your dance, got your move, got your draw. It ain't nothing like that. Somebody do sound like y'all. Put that sounding out of your headphones, can't lie. Listen me, son. I think you're a little different, but I'm still somebody's son. Hey, you know what you're drinking, can I have me one? It's so bold, it's so good, it's so little bit of all. Amigo, let's go. Amigo.
There's nowhere to feel safe. My home is an arena. What is it that we're fighting for? Now looking past the looking glass, we will meet at last. Tell me who wants to live forever when there's nothing to believe in. Part-time freedom, no one ever said it would be easy. There's no treatment when you're down, you gotta get up. Don't stop dreaming, dreaming. Spinning out every minute, infinity running in circles. One wave will flood 100 shores. The things I will sacrifice, things that gave us life, and we've been here before. We're fighting a lost war, burdens from the past. Guys, we meet at last through the looking glass. So tell me who wants to live forever when there's nothing to believe in. Part-time freedom, go ahead and say it with me easy. Don't stop dreaming when you're down, you gotta get up. Don't stop dreaming, dreaming. When there's nothing to believe in. Part-time freedom, go ahead and say it with me easy. There's no dreaming when you're down, you gotta get up. Don't stop dreaming, Ja, en zoals jullie van ons gewend zijn, zeppen we door de tijd. Het is elk jaar, elke keer toch weer een uitdaging. Wat doen we dit jaar? Ik hoop dat jullie alle liedjes een beetje mee kunnen zingen. Alle teksten staan er, dus geen excuus vandaag, hoor. She's a juvenile scam, never was a quitter, tasted like a raindrop. She's got the looks, heavenly about, cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, and loving is a wild dog. She's got the look, she's got the look, she's got the look, she's got the look, she's got the look. What in the world can make a bright girl turn blue? And everything I'll ever do, I do for you. She's got the love. Fire in the eyes, naked to the T-bone. She's a lover's disguise. Kissing is a color, banging on the head drum. She's got the look. Stepping to the bed, moving like a hammer. She's a juvenile scam, never was a user. Kissing is the wet sand. She's got the look. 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 What in the world can make a bright girl turn blue? And everything I'll ever do, I do for you. La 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 la. She's got the look. She's a juvenile scam, never was a quitter. Tasted like a raindrop, Encore!
Here we go. Na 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 na. Na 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 na. Come on. Sing it. Come on. Na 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 na. Na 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 na. She's got the love. Okay, weet je mee hoor. Come on. Na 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 na. Na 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 na. She's got the love. Come on. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. She's got the love. Yeah yeah yeah. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. She's got the love. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. She's got the love. She's got the love. She's got the love. She's got the love. Na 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 na. She's got the love. Dankjewel. Yes. Ja, het is tijd voor de voetjes van de vloer. Met de Bee Gees. Lekker even disco! Well, you can tell by the way I use my walk. Come on, woman's man. No time to talk. Music loud and rhythm's wrong. I've been kicked around since I was born. And it's alright, it's okay. You might look the other way. We can try to understand. New York Times effect on me. Whether you're a mother or a dear, whether you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking when you're staying alive, staying alive. Ha, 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 staying alive. Welkom like the water! Staying alive. When I rock and roll and I get high, and if I can't get in, I really try. Got the wings of heaven on my shoes and I'm dancing in, and I just can't lose. No, it's alright, it's okay. Nothing different, not that day. We can try to understand. New York Times effect on me. Whether you're a mother or a do you want money, you're staying alive, staying alive. Feel the city making it, everybody shaking and staying alive. Welkom jullie maar! Staying alive, staying alive. Ha, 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 ha. Staying alive. Listen to the ground. There is movement all around. There is something going down. I can feel it. On the waves of the air. There is dancing out there. There is something we can share. We can steal. The sweet city woman, she moves through the light, controlling my mind and my soul. When you reach out for me, and the feeling is right into my midnight fever, night fever. We know how to do it. Night fever, night fever. We know how to show it. Here I am, praying for this moment to last.
What you doing back? Yeah, what you doing back? Ooh, should be dancing, yeah, dancing, yeah. She's pushy and she's trouble. What doing to the good? My woman gives me power. Was right until the blood. What you doing back? Oh, what you doing back? We should be dancing, yeah, dancing, yeah. Zo, lekker zingen met de beaties. Ja, de band, hè.
Ach jongens, wat hebben we genoten van het mooie Dokkum de afgelopen dagen. Zo. En wat heerlijk meiden om hier weer te zijn, hè. Nou, en we treffen het toch wel elke keer op zondagmiddag, hè? met het weer. Jongen. Ja, jullie plannen het maar goed elke Ja, keer. 26 graden. Wij geen staan hier regen. weer te zweten. Ja, dat is wel waar. Warm. Warm, warm, warm. Gelukkig worden de pailletten van ons lijf getrokken straks backstage. Dat is wel lekker, toch? Heerlijk. I'm nothing special. In fact, I'm a bit of a ball. Oh ja? Nee, joh. Nee. And if I tell a joke, you probably heard it before. Zwaar. But I have a talent of wonderful things. 'Cause everyone listens when I start to sing. Met dat nou? Sorry. Grapje hoor. And I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out aloud. So I say. Hij komt terug. Happy days, this seems so hard. Ik was helemaal onder de indruk, jongens. Try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love? I wish I understood. Zwaait u naar mij of zwaait u daar naartoe? Ik was even in de war. Save me, SOS. When you're gone, how can I even try to go on? When you're gone, don't try, how can I carry on? Afke, jij staat zo mooi voorop. Doe jij het dansen voor? Doet u mee? Niet je volgende. Ja hoor. I've been cheated by you since I don't know where. Weet hem niet meer. Gaat goed aan. So I made up my mind it was come to an end. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how. But I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear the wind. One more look and I forget everything. Tot maar dit is voor jullie. Nou, zo tekst mensen. Mamma mia, how's the show again? My, just wanted to listen. There's something broken hearted. Losing today we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. Why, I could never let you go. Hebben jullie een luchtgitaar wel meegenomen? People everywhere, sense of expectation hanging in the air. Giving out a spark, cross the room, your eyes are glowing in the dark. And till we go again, you know the end. Masters of the sea, we've done it all before, and now we're meant to get some more. You know what I mean. Voulez-vous? I'll take it, now I leave it. Now it's all we got. Nothing promised for regret. Voulez-vous? I'll hate the big decision. You know what to do. Life is chosen. Voulez-vous? Een luchtgitaar. Wordt een beetje zoals Tineke Schouten. Want ja, je weet dat ze niet veel kleur op. You're so hot, teasing me. So you're blue, but I can't take a chance on a chick like you. Woo! Yes, I'm
honey, if you think it's funny, does your mother know that you're around? So I can check with your favor, love a little better, does your mother know that you're around? Take it easy, better slow down, girl. There's no way to go. Does your mother know? Take it easy, try to do it, girl. Take it nice and slow. Does your mother know? Can you name it? Not like that Waterloo, Napoleon did to red light. Oh yeah, and I have left my destiny in quite a single way. The history books on the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Meant to see me, Waterloo, come on. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. So how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. So looking for the music, the songs that I'm singing, and it's no wrong, the joy that I'm bringing. Who can live without it? I'd ask you in all honesty, what would life be without a song or dance? What are we? So I say, for giving it to me. I'm taking my love. So I say, for giving it to me. Dank u wel! Alsjeblieft! Oh, wat is het weer gezellig, dames en heren. Het is gewoon elke keer weer feest. Ja, Ik hoor hem al, ik hoor hem al! waar is hij? Waar is hij? Goedemiddag! Ja, man! Wat ben je? Wat ben je? Was een zomerse nacht. Goedemiddag, Dokker! Daar is hij, hoor! Toen ik jou daar zo zag. Hey! Ik wist, dit is Wijkal. En ik vroeg je ten dans. Oh, oh, kom een beetje dichter bij me staan. Pak mijn handen vast en laat je gaan vannacht. Als jij maar met me dans. Hou me tegen vast en blijf bij mij. Gooi je remmen los en voel je vrij vannacht. Als jij maar met me dans. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, oh, oh. Jongens, dat ging bijna fout, zag je dat? Als jij maar met me dans. Jij beweegt zo uniek. Ja, ja. Want jij voelt de muziek. Niemand dan zoals jij. Oké, Dokker, komt-ie. En dan doe het iets met mij. Zwaaien, kom een beetje dichter bij me staan. Pak mijn handen vast en laat je gaan vannacht. Als jij maar met me dans. Hou me stevig vast en blijf bij mij. Zijn jullie een beetje goed bij stem? Als jij maar met me danst. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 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 oh. Jullie. Als jij maar met me danst. Oh, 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 oh. Als jij maar met me danst. Nooit had ik het eerder zo gevoeld. Je weet gewoon meteen wat ik bedoel. Oh,
Met jou kan ik de hele wereld aan. Ik weet dat je nooit... Even kijken of dit goed komt, mensen. Kom een beetje dichter bij me staan. Pak mijn handen vast. Laat je gaan vannacht. Oh ja, jongens. Zou dit nou voor het eerst zijn dat er iemand in het water valt? Hey! Als jij maar met me dan. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, oh, oh. Dokken! Als jij maar met me dan. Dankjewel, jongens. Applaus voor jezelf! Wat een geweldig uitzicht hier, mensen, in mijn eigen Dokkum. Fantastisch dat jullie er zijn. Helaas voor jullie dat ik net niet in het water ben gevallen. Dat ging bijna fout trouwens. Maar goed. Wat een geweldige band, jongens. En we doen ook nog even een medley. Dus hier is hij voor jullie, speciaal. Ja, de helemaal mag gedanst worden. Ja, la la la. We wachten met z'n allen op die mooie tijd. Het zonnetje gaat schijnen, iedereen is blij. Het kwik staat weer naar de tug, je krijgt weer zo'n gevoel. Pak mijn slippers aan en pak dan weer mijn stoel. Ik kijk de telefoon, de appjes gaan weer rond. Kijk meteen al zin in, dit is niet gezond. Oké, Dokkum, al die handen omhoog, kom op. Hey, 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 hey. Vandaag gaan wij weer voor goud. Ja, Dokkum, gooi die blikken maar koud. 1, 2, 3, het is van, daar blikken dan. We weten dat de zon gaat schijnen en alles mag. We gaan maar even goed, maar weer overstap. Jullie, ja. Het is van, daar komt de groep. Zitten bij elkaar hier. Er niets meer aan doen. Ik ga niet thuis zitten, nee voor geen miljoen. Die mooie grote groep van je toe aan oud. Op deze dag gaan we niks meer fout. We staan weer voor de ijskast en alles staat weer groen. Van die groene batterijen worden we weer dol. Iedereen is welkom, je moet je zijn geweest. Oké, daar komt die mensen. Vandaag gaan wij weer voor goud. Ja, Dokkum, gooi die blikken maar koud. Oh, oh, oh. Het is van, daar blikken dan. We weten dat de zon gaat schijnen en alles mag. We gaan maar even goed, maar weer overstap. Jullie! Het is van, daar komt de groep. Zitten bij elkaar, hier moet je niets meer aan doen. Ik ga niet thuis zitten en voor geen miljoen. Die mooie grote groep van je toe aan oud. Op deze dag gaat er niks meer fout. Van die groene batterijen worden we weer dol. Iedereen is welkom, je moet je zijn geweest. Op de Admiraliteitsdagen maken wij een groot feest. Vandaag gaan wij weer voor goud. Ja, Dokkum, gooi die blikken maar koud. Jullie! Oh! Het is van, daar blikken dan. We weten dat de zon gaat schijnen en alles mag. We gaan maar even goed, maar weer overstap. Jullie! Het is van, daar komt de groep. Zitten bij elkaar, hier moet je niets meer aan doen. Ik ga niet thuis zitten en voor geen miljoen. Die mooie grote groep van je toe aan oud. Op deze dag gaat er niks meer fout. Kennen u deze ook, jongens? Ik zag je daar staan voor de Harbor Club
in het licht van de volle maan. Je keek me lachend aan. Je kwam dichterbij, een mooie meid, maar stiekem niet voor mij. Maar voordat ik kon gaan, andere thuis, komt die, zag ik ineens jou. Maserati, jullie! Een liefde draait niet om geld, maar het maakt niet. Killer body, bijna code bloot. Ik krijg je niet uit mijn hoofd. En de liefde is de kant. Come on! Echte liefde is de kant. Ze zit niet krap bij kas, dus ik hou haar vast. Want alle mannen die kwijlen, een dure Gucci-tas en een Prada-jas. Wat ze wil kan ze krijgen, zij is irritant, maar ze betaalt totaal. Ze heeft een Maserati, jullie! Een liefde draait niet om geld, maar het mag niet. Killer body, gonna bloot. Ik krijg er niet uit mijn hoofd. Echte liefde is de dood. Klappen! Lieve mensen, lieve welkom, klappen! Echte liefde is de dood. Come on! Oh ja, nu Maserati, huis op Bali. Liefde draait niet om geld, maar het mag niet. Killer body, gonna bloot. Ik krijg er niet uit mijn hoofd. Echte liefde is de dood. Laatste keer! Oh, oh, echte liefde is de dood. Oh, oh, oh. Echte liefde is de dood. Applaus voor jezelf! Tot zometeen, mensen! Tot... Applausje voor Jelme! Jongen, wat gezellig dat je erbij bent, Jelme. Dankjewel Jelme, dankjewel. Wij doen ons best. Ik denk dat wij nog even een stukje doorlopen, dames. Of wij nog gaan zitten. Er worden krukken voor ons klaargezet. Mag ik een applaus voor deze fantastische crew? Ja, het is ook leuk. Even. Misschien is het ook leuk, nou dat vertellen we straks wel. We moeten ook niet alles meteen verklappen. God man, mijn hoed waait bijna af zeg. Ja, Hurrewien. Hurrewien Jasses. Mogen we een beetje meer akoestisch? Allemaal? Ik heb genoeg. Nou, Moeke zit. En dan ben je ook nog niet eens de oudste. Nee, dat is ook zo. Dat ben ik. Het is wel leuk om dit zo van dichtbij even rustig te bekijken, jongens. Shimmering light, I had the heavy in my psychedelia, had to stop for the night. Then she stood in a doorway, I heard the mission bell, and I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle, and she showed me the way. The tenor voices down the corridor, thought I heard him say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Spending a room at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. Her mind is differently twisted. She got the Mercedes-Benz, She got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends.
sweet summer sway. Some dance to remember, some dance to forget. So I called up the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away. Woke you up in the middle of the night just to hear them say, Doctor, go to the Hotel California. That was lovely. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Living up at the Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Bring your alibi. Dokkum, ik zou graag een heel groot applaus willen voor onze band. Dames en heren, Libbe. Turns on your lights. The full moon is calling, the fever is high, and the wicked wind whispers and moans. You got your demons, you got desires, but I got a few of my own. Ooh, someone to be kind to in between the gap of your life.
hurt someone before the night is through. Somebody's gonna come undone. There's nothing we can do. Everybody wants to touch somebody. If it takes all night, everybody wants to take a chance. Make it come alright. There's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. Come on. There's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. Oh Lord, we can beat around the bushes, we can get down to the bone, we can leave out in the parking lot, but either way you're gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. There's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know, Lord. Running down the road, trying to loosen my load. I got 7 women on my mind. 4 that wanna own me, 2 that wanna stone me. 1, she sees a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels make you crazy. Act up while you still can. Don't even try to understand. Just find a place to take your stand. Take it easy. Well, I was standing on the corner in Winslow, Arizona. It's such a fine sight to see. It's a cloud, my Lord, in a flatbed Ford, rolling down to take a look at me. Come on, baby, don't say baby. I gotta know if your sweet love is gonna save me. We may lose and we may win, though we will never be here again. So open up, I'm climbing in to take it easy. Well, I've been running down the road, trying to loosen my load. Got a world of trouble on my mind. Looking for a lover who won't know my cover. She's so hard to find. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels make you crazy. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. Oh, we got it easy. Wanna take it easy. Dankjewel, Dokkum! We houden de cowboyhoed nog even op, hè? Als hij niet afwijt wel. Als hij niet afwaait, ja. Precies. Dat zijn de mannen van de knukken weer. Dag mannen. Sterk mannen. Baby, when I met you
to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Where's my lady? You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together. Making love with each other. Conquerors on your chest in the street. That is what we are. Not in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. There's a reason for the sunshine sky. There's a reason why I'm feeling so high. It must be the season that your love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling. For the love can't hide and then go stealing for the moonlit night with your lover. Don't come, just let your love flow like a cloud to the street. Let your love show with the smallest of dreams, and let your love show. And you know what I mean, it's the season. Just let your love fly like a bird on the wings, and let your love find you. So only the things, and let your love shine you. And you know what I mean, that's the reason. We do pasjes, okay. Ja, leuk. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 well, please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare. It's flaming locks of auburn hair and ivory skin, and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring. Your voice is sound like summer rain, but I cannot compete with you, Jolene. Yeah. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to me, Jolene. She made that go on. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Jolene.
girls and boys. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Don't get a vision. Make no conditions. Get a little out of line. Ain't gonna act politically correct. Gonna let our head down. The best thing about it being a woman is that I get to have a little fun. Come on! Oh, totally crazy. Forgive my lady. Pants, shirts, short skirts. We go out, yeah, doing lady style. Oh, give me the action. Feel the attraction. Color my head, doing it there. Wanna be free, yeah, feel the way I feel. Don't come. The best thing about it being a woman is if I get to have a little fun. Oh, totally crazy. Forgive my lady. Pants, shirts, short skirts. Oh, we go out, yeah, doing lady style. Oh, give me the action. Feel the attraction. Color my hair, doing it there. Wanna be free, yeah, feel the way I feel. Mensen, man. Yes! I'm considered small. Oh, yeah. Well, this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Well, it's a grease of lightning. I got chills, they're multiplying. And I'm losing control. 'Cause the power is how you schoenen af. It's electrifying. You better shake off, 'cause I'm getting mad. And my heart is set on you. You better shake off, you may not stay. To my heart, I must be true. Nothing left for me to do. You're the one that I want. Honey, you're
and shit. He'll get a lot of tennis breeze like that. Breeze sliding, you're cornered on the corner of Waad. Breeze sliding, no breeze sliding. Go breeze sliding, you're coasting through the heat left dry. Breeze sliding, no breeze sliding. Chicks and cream, tips and cream, for breeze and lightning. We'll get some little tails and the 30-inch strings of gas. The pedal in the dashboard and fuel in the tins of gas. With some pistol shots and rocks, I can get off my line. You know that I am bragging, she's a real pussy wagon, breeze of lightning. Mental! Ik ruil de een in voor de ander. Summer loving had me a blast. Summer loving happens too fast. I met a girl crazy for me. I met a boy, cute as can be. Summer days are drifting away through all the summer nights. Oh well, Sheila. Tell me more, did you get very far? Tell me more, like the street of the car. She's with Bobby, she got a crown. Everybody got me a damn. She saved her life, she nearly drowned. He showed up, splashing around. Summer sun, something's begun to all the summer nights. Oh well, come on. Tell me more, did you love at first sight? Tell me more, did you put up the fight? Oh, Africa, it's some colder, that's where it is. So I told her we'd still be friends. Then we made our true love vow. Wonder what she's doing now. Summer dreams drift out the seas. The heart, the summer. Talk about any water. Tell me more. Dames en heren, even cinema hier. Even zien het, dat komt best op sokken. Zeker. Hoppa. En die pruik staat je hartstikke goed even. Dankje. Ik denk dat ik hem hou. Hou je hem op. Als du etwas Zeit von mir, dann sing ich ein Lied für dich von 99 Luftballons und ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht gerade an mich, dann sing ich ein Lied für dich von 99 Luftballons und das sowas kommt. Backstage!
Darum schickte ein General ein Fliegestab vor hinterher. Dann zu gehen, wenn wir so wieder bei Schuss man am Horizont. Mit 99 und im Ballon. 99 und im Ballon. 99 und im Ballon. Steht sie da und deutet auf das Rad. Alles klar, Experten streiten sich mal bei Daten. Die Kuh hat da noch ein paar Fragen doch. Die Countdown läuft. Effektivität bestimmt das Handeln. Man verlässt sich blind auf der anderen. Jeder weiß genau, was von ihm abhängt. Jeder ist am Stress, doch betet an. Macht einen Scherz und dann hebt er ab und völlig losgelöst von der Erde schwebt das Raumschiff schwerelos. Völlig losgelöst von der Erde schwebt das Raumschiff völlig das Laster keine Chance hat. Doch jeder ist gut informiert, weil Rosi täglich inseriert. Und wann dich deine Frau nicht liebt, wie gut, dass keine Rosi gibt. Und draußen vor der großen Stadt sind die Lügen sich die Füße platt. Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, Skandal im Rosi. Hat ein Telefon, auch ich hab ihre Nummer schon und es 32,6,8. Erst Konjunktur die ganze Nacht und draußen im Hotel d'Amour langweilen sich die Damen nur, weil jeder denn die Sense gesquared. Ganz einfach, Rosys verwendet und draußen vor der großen Stadt 10 Minuten sich die Füße platt. Skandal, Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, im Sperrbezirk, Skandal, Skandal im Rosen, Skandal im Rosi. Wat hoor ik nou? Je hoort het al aankomen, Je hè? hoort het aankomen. Tot straks!
Je zou toch bijna een duik nemen, jongens, hè? Nou. Lijkt me zalig. Even de verkoeling opzoeken. Dag mensen! Dat is ook wel heel leuk om even vanaf dit perspectief te zien. Oh, wat zalig. Hey Bent. Dag. Hallo. Dag mannen. Wise men say only fools rush in, but I can't Jij durft. falling in love with you. Ja man! Donker! Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Dag allemaal! Would it be a sin? But I can't help falling in love with you. But I can't help falling in love with you. Iris! Eva. Ben je er klaar voor? Zeker. They say you're young and we don't know. We won't find out until we grow. Well, I don't know if all that's true, 'cause you got me and baby I got you. Babe, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I got you, you in my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. They say when young your hair too long, and I dancing with you I can't go wrong. Then put your little hand in mine. Ain't no hill or mountain we can't climb. Babe, I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. Red wine Deze gaat over wijn, maar ik goes to my head. voel meer wat voor een biertje, jongens. Makes me forget that ergens bier? Net aan pizza, hè? Still need you so. Don't come singing bij. Red, red wine. Ja, daar komt ie. It's up to you. Eentje mag ik niet alleen. All I can do, I've done. Memories won't go. No memories won't go. Red, red wine, you make me feel so fine. You keep me rocking all of the time. Red, red wine, you make me feel so grand. I feel $1 million when I'm just in your head. Red, red wine, you make me feel so sad. Anytime you make me go, I make you feel bad. Red, red wine, you make me feel so fine. Body packing, wrist like David, come on! Come on, Mercedes, high jazz! Ja, man! Ja, man! En dat hoort erbij.
you're still young, but who's gonna have you back when it's all done? When you live and pull into full fun. What about the long run? What about the long run? Kun je mij verdoppen voor mij af? Ja, ruilen. Oh, dat is beter. He was there for my incarceration. I wanna show the nation my appreciation. Girl, you're my angel. You're my darling angel. Closer than my bitch you are to me, baby. Show me you're my angel. You're my darling angel. Closer than my friends you are to me, baby. Proost! Lekker laid back, zonnetje, biertje. Wie doet je wat? 2 vingers in de lucht, dokken. Peace. No man, no cry. Come on, everybody. No man, no cry. We doen het nog een keer met z'n allen, dokken. No man, no cry. Everybody, no man, no cry. Said I remember when we used to sing in the government in Trenchtown. Over and serving the hypocrites as they would mingle with the good people we need. Good friends we love, good friends we've lost, yeah, along the way. In this great future, you can't forget our past. So dry your tears and say, will je huilen, schat? Come on, no man, no man, no cry. Don't come sing me, here we go. No man, no cry. Dames, let's sing it together. Okay. No man, no cry. Everybody, no man, no cry. So, ja, man. Hoe smaakt die, dames? Zit vast. Oh, hij is perfect op de lekker, hè? Dokkum smaakt het! Everything's gonna be alright. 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 Come on. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. No woman, no cry. Dames? No woman, no cry. Goed zo! Everybody sing it with me. Oh, no, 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 no. No woman, no cry. Dank je wel! Proost! Yes! Oh, hier moeten we even van genieten, dames. Ja, daar moeten we even van genieten. We komen terug hoor, want het is, ik zie er maar 4:15. Afke, Oh, ja. je moet even... Er staat een meneer op het podium en die wil heel graag wat zeggen. Oh, meneer wil graag wat zeggen. Gaat u gang? Ja, doet hij het? Hij heeft wel zijn hij doet mooiste, het. mooiste pak aangetrokken, vind Dokkum, ik. laat je nog eens even horen voor Atjes Angels. Eva Afke die hier is. Heerlijk meiden. Tot straks. Tot zo. Dokkum, vermaken we ons nog een beetje? En daar hoor ik toch niks van. Hebben we het naar ons zin? Heerlijk. Wat een waanzinnige dagen. Niet alleen het weekend natuurlijk. Vanaf afgelopen dagen zon overgoten. En met een geweldig publiek. Heerlijk dat jullie ook vanmiddag weer in zo'n grote getalen bij ons zijn. Een weekend, wat zeg ik, 4 dagen met alleen maar hoogtepunten. En lieve mensen, lieve vrienden van de Admiraliteitsdagen, ik wil jullie nog even meenemen naar een mooi hoogtepunt. Ze liggen hier al het hele weekend bij ons te gast. Zorgen 's avonds voor dat mooie ferieke beeld met al die lampjes. En er zijn die schitterende scootjes. En in het midden, daar liggen ze, het scootje van Jestermar. En dames en heren,
Ook zij zijn kampioenen, net zoals we dat met elkaar zijn tijdens deze 4 dagen hier in Dokkum. In de klasse A van de IFK's wonnen zij het kampioenschap. Dokkum laat je horen voor het scootje en de bemanning van Jastermar. Heerlijk. Ja, en dan hebben we nog een hoogtepunt. Onderweg richting natuurlijk het moment suprême vanmiddag, de loterij. De bekendmaking van al die geweldige hoofdprijzen. Gaat hier zo dadelijk een jonge dame staan die haar hoofdprijs mag gaan uitvoeren. In 2023 was het eerste jaar dat het Centrum voor de Kunsten, Opus 3, tezamen met de Admiraliteitsdagen en de gemeente Noardeast-Fryslân het Iepen Podium hebben georganiseerd. Voor regionaal talent. Het was direct een groot succes. Dit jaar, de tweede editie, was het succes nog veel groter. Heel veel deelname en in de voorrondes werden er 10 acts uitgekozen. En die mochten gistermiddag tijdens de finale hun optreden doen op het podium van de Grote Markt. En daar, dames en heren, vrienden van deze prachtige dagen, daar stond een jonge dame. Ze is 11 jaar. Komt uit Driersum. En met haar act wist zij de jury te overtuigen. Dokkum, graag je handen op elkaar voor het nummer Bang Bang, gebracht door Jolieke Rauwerda. Oh, gotta be really low, dipping the fuck. So cool, just dripping all wool, like Ryan is that cool. Go, Robert, bang, bang, cock, and queen, Dominic. It's good and legal. Sorry, ride us up like a hawk. Ferrari, Henry, he's slanking. For the rain, he sang. If the karaoke, now he got my mic, he sang. B to A, to N to G. Hey, B to A, to N to G. Hey, see anybody could be good to you. You need a girl, gotta play on my mind. To the run, all you want to all over you. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute, take you. All you want to
er eens even bij. Ja, kom nog even bij, schat. Kom er nog even bij. Wij hebben onze vierde angel gevonden, of niet? Dus de toekomst. Nou, of ik kan pensioen, vervroegd pensioen. Jongens. Hoe was het? Ja, superleuk. Heb je ervan genoten? Zeker. Oh, jongen, fantastisch. Nog één duivelend applaus voor Jolieke! Jolieke! Dank je. It's Halleluja! for some gospel, as you can see. Staat het ons niet schitterend, mensen? Ja. Halleluja! Jij doet het op blote voetjes, hè Iris? Hoor toch? Ja, lekker. In thema. Hartstikke lekker. Ken ik ze goed in mijn bekje? Sometime my time will come. When death will be, I don't know. I only know that when I have to go. Oh yeah, now when I go, I wanna go. Just let me go. When I go, let me go. Let me go. Let me go. Like I jump when I go. I wanna rise right up into the sky and ride my horses and fairy eyes. Before my sins I apologize. Oh, let me go. I wanna go. When the time comes for me to go, let me go like Elijah when I go. And I don't want a tombstone above my head. And I don't want a pop box for my bed. And I don't want anyone to say I'm dead. Oh yeah, when I go, I wanna go. Just let me go. When I go, I wanna go. Lord, let me go. Let me go like Elijah when I go. I wanna rise right up into the sky and ride my horses and fairy eyes. Before my sins I apologize. So let me go. I wanna go. When the time comes for me to go, I wanna go like Elijah when I go. Sister, think about what's trying to do to me. Think, let your mind go, let yourself be free. Let's go back, let's go way a little way. I didn't even know you could be too much for the table. I am not to conquer, ain't gonna go with the queens. You don't take my time, you see what you do to me. You better think about what's trying to do to me. I think, let your mind go, let yourself be free. Oh, freedom, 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 yeah, freedom, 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 yeah, freedom. Hey, think about it. Ain't nothing you could ask, I could answer you, but I won't. But I was gonna change it, I'm not. Keep your kings out on it. Think about what's trying to do to me. Let your mind go, let yourself be free. People talk about everyday things, David's for. But I'm gonna be the loser, my way, the devil, the Lord is yours. Hey, think about what's trying to do to me. Hey, let your mind go, let yourself be free. Cause you need me, and I need you. Don't you know we need each other? There ain't nothing me can do. Think about it, need me. Think about it, need me. Oh, freedom, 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 freedom.
say, yeah, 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 yeah. Say you will. Say it right now, baby. Say you will. Come on, come on. Say you will. Say I will let you. Say you will. Say that you want me. Say that you need me. Say that you want me. You wanna please me. Now come on now. Now come on now. Now come on now. I want you to know. Look who's at your back. Say I want you to know right now. I said I want you to know. I said I want you to know right now. Dokkum, zijn we er klaar voor? Ik zei Dokkum, zijn we er klaar voor? You know you make me wanna shout, ooh, shout, ooh, shout, ooh, shout, ooh, shout. All right, all right, all right. Kom zie. Hey, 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 yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Everybody shout now, everybody shout now. A little bit softer now, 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 a little bit louder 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 now, a little bit louder. I feel. Dan kunnen die pakken weer uit. Ja. Toch? Ja. Kom er even bij, dames. Kom er even. Het is misschien leuk om te vertellen dat... Weet je, dat verkleden gaat niet zomaar vanzelf. Nope. Dat wordt allemaal geregeld hier backstage. We hebben hier vrouwen die ons de kleding van het lijf aftrekken. Nou, wie wil dat nou niet, hè? Zonder die dames kunnen we niet. Want ja, wat wil je? Dat Eva die elke keer weer zegt... Dames, we kunnen wel 2 keer verkleden, maar Eva, nee. 4, 5 keer, 6 keer, 7 keer. Nou ja, dan heb je toch een paar dames nodig. Mirjam en Miranda! We hebben nog steeds mijn schoenen kwijt. Free your mind! Clothing, high heel shoes. That doesn't mean that I'm a prostitute. No, no, no. I like rap music, my hip hop pose. That doesn't mean that I'm upset. No, no, no. Oh, Lord, forgive me, but heaven's sweet hand. No, no. It doesn't mean there's another blood in my head. My days are another face of color. It doesn't mean I do not a strong black colors. Why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see. I said, free your mind, and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind, and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow.
baby. Oh, baby, baby. Oh, baby, baby. How was I supposed to know something wasn't right? Yeah. Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. Now you're right outside and show me how you want it to be. Tell me, baby, doesn't need to know now, because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, baby, baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I'm planned. Tell me how you want it to be. Tell me, baby, doesn't need to know now, because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Kijk eens wie we daar hebben, dames. Atje! Atje! Oh, schat, kom mee. Voorzichtig, hè? Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me in. I'm loving it, it's dangerous. Tonight can't come down, losing my head, spinning round and round. Do you feel me now? With a taste of your lips, I'm on the ride. I'm toxic, I'm slipping on the taste of the poison of paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? And I love what you do, don't you know that you're toxic? Ja, je moet er even de microfoon voor kwijt, hoor. We hebben een dansje, Atje. You just walk in, I'll make you smile. It's cool, but you don't even know me. You take an inch, I run a mile. Can't wait, you always right behind you. And you know that you can go if that's some other. Take or leave it, I just don't even bother. But in a race, it's just a face. Or will this be around forever? Don't you know it's going too fast? This is so hard, you know it won't last. Don't you know? Can't you see? Slow it down, make it stop. So you know I just wanna go. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with a human touch. Hey, you always on the run. Gotta slow it down, baby. Gotta have some fun. Always be together. Ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba, ba-da-ba. Stay that way forever. Uptown girl, she's been living in a uptown world. I bet you never had a street guy. I never told her why. I'm gonna try for an uptown girl. She's been living in a white bread world.
just because I'm in love with an uptown girl. She's getting tired of her uptown world. She's getting tired of her high-class toys and all the presents from her uptown boys. She's got a choice. Baby, come on, to claim that I love you, never let me feel. I should have known, but you were nothing real. Come on, be a man about it, you won't doubt. I ain't got no more tears to cry, and I can't take it no more. You know I gotta let it go. And you know I'm out of love. Set me free. Let me out this misery. Just show me the way to keep my life again. 'Cause you can't handle me. Said I'm out of love. Can't you see, baby? You gotta set me free. I'm out of love. Alsjeblieft! Antje, volgens mij moet je lekker blijven staan, want je krijgt een nieuwe gast bij je. Een nieuwe gast. Ik denk dat Jelmer, het past precies. Jouw liedje zit er volgens mij ook in, toch Jelmer? Ik heb geen idee. Antjes liedje. Ja, Tuurlijk. wat gezellig. Antje. Goedemiddag, Dokkum. Elke dag samen, de tijd die vloog. We droomden van later, maar verloor je uit het oog. We zouden veel bellen, dat deden we zelden, maar zo gaat dat toch. Het duurde te lang, maar we zitten hier alsnog. Dokkum! Ja, als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Je bent echt niets veranderd, jullie. Meteen vertrouwd, als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. We hebben gelachen en waren jong. Oh, wat waren we jong, Dokkum! Veel dingen gedaan wat eigenlijk niet kon. Oh, de mooiste momenten, niet was te gek, we waren bang voor niets. En dit wat we hebben, oké, allemaal zwaaien, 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 komt-ie! Ah ja, als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Je bent echt niets veranderd, jullie. Als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. Als ik kijk op ons leven, dan ging het snel voorbij, Adje. Ik zou de klok terug willen draaien en teruggaan. Oké, nog één keer, Dokkum. Want als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. Oh, ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Je bent echt niet veranderd, jullie.
drinken, even mag stoppen om bij te denken. Het flitsende lampen, de motor die draait, dat waarschuwt een haan. Administratie, daar gaat die. Ik weet nu dat er een engelbewaarder staat. Je kunt haar niet zien, als ze zachtjes tegen je praat. Tegen je praat. Ik weet ook dat zo'n engelbewaarder op je let. En ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gered. 10 kilometer, dan ben je weer thuis. Je ziet in de verte het dak van je huis. Je voelt uit je slaap, toch rij je maar door. Een engelbewaarder die bijna verloor. Ja, ja. En je zit zonder zorgen en nergens aan denken. Even maar stoppen om bij te denken. Flitsende lampen. Nog één keer Dokkum, actualiteitsdagen. 25 komt ie. En ik weet nu dat er een... Ik hoor je niet. Je kunt daar niet zien. Als het zachtjes tegen je laat. Ik weet ook dat zo'n engelbewaarder op je let. En ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gered. En nu staat er een engel. Je voelt uit je slaap en rij je maar door. Een engelbewaarder bijna verloor. Ik weet nu dat er een engelbewaarder staat. En je kunt daar niet zien, als ze zachtjes tegen je praat. En ik weet ook dat zo'n engelbewaarder op je let. En ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gered. Laat je goed luisteren, hè? Komt-ie, Adje? Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer, allemaal! Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. En adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Jij erover praten, dat is wat ze me vroeg. En of ik had gedronken en ik dacht net genoeg. Maar dat zijn er van die feestjes, dan zeg je toch geen nee. Sinds draaide daar een nummer en we zongen vrolijk mee. We zongen na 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 na. En één keer moest hij leeg en ik weer naar weer. Tot ik een nieuwe kreeg. Dokkum! Het leven is te kort om nuchter te blijven. Dat zei mijn opa vroeger al in mijn opa gelijk. Het leven is te kort om nuchter te blijven. En dat is dus de reden waar ik op mijn onderwijk gezongen. Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Jullie! Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Dan is er weer zo'n liedje, dat spookt dan door je hoofd. En dat je tijdens drink en van je rust belooft. Maar dat spaart een paar uur later, dan zeg je toch geen nee. Was Adje nou een kroeg of gewoon een goeie grap? Zongen na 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 na. En één keer moest hij leeg en ik weer naar binnen. Komt die Adje, jongens! Het leven is te kort om nuchter te blijven. Dat zei mijn opa vroeger al in mijn opa gelijk. Het leven is te kort om nuchter te blijven. En dat is dus de reden waar ik op mijn opa. Het leven is te kort om... Dat zei mijn opa vroeger al en mijn opa gelijk. Het leven is te kort om nuchter
dus even naar het zuiden. Relaxen op het strand, de siesta, eventjes op stap. Ik kwam Maria tegen in een kroegje, ze zat zachtjes te huilen. Ik froos haar, gaf haar een drankje, maar dat liep uit de hand. Er was hele vele drankjes tussen, maar wat ik proefde, ai ai ai, toen ik haar kuste. Met z'n allen! Ze smaakte zoet, zout, zuur. Ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte zoet, zout, zuur. Ze smaakte steeds naar meer. En het werd 4, 5 uur en ik lag in haar armen. En het was stil, Spaans uur, dus morgen nog een keer. Als dit een week kon duren, Madre mia, mijn kop achterstevoren. Geen paard gaat dit nog vol als ik straks thuis kom. Voor mij even geen kroeg. Er zaten hele vele drankjes tussen. Admiraliteitsdagen, zijn jullie er klaar voor? Doe die handen nog één keer omhoog. Doen we nog één keer zoet, zout, zuur. Ze smaakte zout, zuur. Ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte zoet, zout, zuur. Ze smaakte steeds naar meer. En het werd 4, 5 uur armen. En het was veel Spaans vuur. Dus morgen nog een keer. Zout, zuur, ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte goed, fout, puur. Ze smaakte steeds naar meer. En het werd 4, 5 uur en ik lag in haar armen. En het was veel, Spaans vuur, dus morgen nog een keer. Lieve mensen, mijn naam is Johan de Vries. Bedankt, een hele fijne zondagavond. Hartstikke idee. Lieve mensen, ik krijg nog een kleine... Als het goed is er een fotograaf aanwezig. Is hij er nog of is hij al weg? Nou, dan doen we het zo, jongens. Ik zou zeggen, geef de band nog één groot applaus. En dan haal ik mijn microfoon, standaard nog even op. Sun turn purple, you can make the sea turn turtle, but you know you can never make me love you more. Well, you can turn white into water, to sadness into laughter, 'cause you know you can never make me love you more. We'll let the stars fall down, we'll let the leaves turn brown, still you know you can never make me love you more. Let the rainwoods die, let the wells run dry, so no, you can never make me love you more. Drunken, better than a hardcore. You can make the sun turn purple,
Come on, Duncan! Here we go! I wanna make love to you, need you to tomorrow. I wanna feel the sunshine and the rain. Can reach out for the sky, no more pain and no more sorrow. For you, I am the one that I could never be, never be. I wanna see the rainbow high in the sky. I wanna see you and me on a red flight away. Did I hope to see your smile every night and day? I wanna see the rainbow high in the sky. I wanna see you and me on a red flight away. Did I hope to see your smile every night and day? Yes, het was wat hak- en zaagwerk. Ja, hoort erbij. Een applausje voor jezelf. En nu terug naar de rust, of niet, Aaf? Rust. Rusten doen we niet Eventjes, je aan hoor begint vandaag. rustig. Waar begin ik dan? Oh, begin ik daar? This is the rhythm of the night, oh yeah. The rhythm of the night, this is the rhythm of the night, my life, oh yeah. The rhythm of the night. We like to party, we like to party, we like to party. We like to party, we like to party. We like to party, we like to party, come on! I've got something to tell ya. I've got news for you. Gonna put some wheels in motion. Get ready, 'cause we're coming through. Hey now, hear what I say now. Happiness is just around the corner. Hey now, hear what I say now. We'll be there for you. The bank of us is cool, and everybody's home. New York to San Francisco, and it's a city disco. The wheels are still a burning, and traffic lights are burning. So if you'd like to party, come on and move your body. Do you believe in love after love? I feel something inside me say, I really don't think it's strong enough now. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say, I really don't think it's strong enough now. What am I supposed to do? Sit around and wait for you when I can't do that. Well, there's no turning back. I need time to move on. I need to love to feel strong. 'Cause I got time for thinking it through. Well, maybe I'm too cool for you. Oh, do you believe in love after love? I can feel something inside me say, I really don't think it's strong enough now. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say,
don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Yeah. Oh, what is love? What is love? What is love? What is love? I don't care. I love it. I don't care. I got a feeling on a summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I want to let it burn. I threw your shit into the bag and pushed it down the stairs. I crushed your car into the garage. I don't care. I love it. I don't care. I got a feeling on a summer day when you were gone. I crashed my car into the ship. I want to let it burn. I threw your shit into the water and pushed it in the water. I pushed your shit, ik weet het niet meer. I don't care. I love it. I don't care. Yeah. You're on a different road. I'm on the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I don't care. I love it. I don't care. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I love it. Yes! En wat krijgen we nu dan? Ja, ik weet het even niet uit mijn hoofd, Wie, eerlijk gezegd. Oh, kijk, er wordt een Oh, er komt tafeltje een hele opgesjouwd. mooie blauwe tafel aangelopen. Gebracht door Roel. En Johan! Roel en Johan. Johan bedankt. Roelie bedankt. We kunnen niet zonder jullie. Geen idee waarom. Wat krijgen we nu dan? Nou. Dat weten we wel. Ja, volgens mij krijgen we iets heel spannends. Ja, hij staat klaar. Dankjewel, heren. De blauwe tafel met zo dadelijk de knop voor de loterij. Want, lieve vrienden van de Admiraliteitsdagen, het is 5:30 geweest. En we gaan toch met elkaar richting dat einde van de editie 2025. En dat betekent het moment suprême, namelijk de bekendmaking hier op Mainstage, het hoofdpodium van deze editie, van die schitterende prijzen. En het kan niet anders, lieve vrienden, dat we de afgelopen weken, misschien wel maanden, zijn bestookt om deel te nemen aan de loterij. Loten te kopen om natuurlijk dit schitterende feest mede dankzij al die sponsoren mogelijk te maken. Natuurlijk ga ik die loterij en de bekendmaking niet alleen doen. Daarvoor heb ik een tweetal mensen meegenomen. Peter de Bruin en onze notaris. Helemaal welkom. Laten we naar voren gaan richting de tafel. Ja, dat is het belangrijkste, de rode knop. Goed. Peter, jij bent betrokken sowieso bij de loterijcommissie. Maar belangrijker nog, de penningmeester van deze Admiraliteitsdagen. Dat is een echt belangrijke functie. Ook een heidens karwei. En jullie zijn gestart in 2023 met deze loterij. En waarom is die loterij zo belangrijk voor de Admiraliteitsdagen? Ja, Adse, de loterij is inmiddels heel belangrijk geworden. We doen het voor het festival. Dit festival is uniek. Dit festival is voor iedereen. We doen het samen. De ondernemers, onze sponsoren, de vrijwilligers. Maar ook het publiek uit de brede regio van Dokkum. 4 dagen feest, 3 area's, gratis. En dat willen we graag zo houden. En ik als penningmeester merk dat het steeds lastiger is. Het wordt duur.
Dus dan ga je op zoek naar alternatieven en dan kom je ook uit bij het publiek. En in 2023 hebben we het al geprobeerd en dat was een succes. Maar 2025 ging de verkoop helemaal uit zijn dak. En daar wil ik iedereen heel erg voor bedanken. Want hiermee is de toekomst van de Admiraliteitsdagen weer een stukje zekerder gesteld. Dat is niet onbelangrijk, absoluut. Even één vraag, Peter. Er zijn heel veel loten verkocht. Maar even voor de kansen. Hebben we de lotnummers bij de hand, jongens? Ja, op de mobiel. Pak hem erbij, hè, want we hebben hem zo nodig. Maar Peter, zijn we uitverkocht? Als ik zo om me heen kijk, zijn er heel veel mensen die loten hebben. Ik zie heel veel gespannen gezichten. Maar er waren 12.500 loten en we zijn niet uitverkocht. Maar ja, dat maakt de winkans voor jullie ook weer wat groter natuurlijk. Ja, dat horen we heel graag. 𝚂𝚓𝚗𝚒, notaris. U was vanmiddag al eerder betrokken bij natuurlijk een eerlijk verloop van de trekking. En zo dadelijk gaan we hier met een druk op een knop de winnaars van de 16 grootste prijzen bekendmaken. Wat nog even belangrijk is, dames en heren. Wanneer u zo dadelijk een winnend lot hebt, hoeft u niet naar het podium te komen. De organisatie neemt komende week contact met u op om ervoor te zorgen dat die prachtige prijzen bij u komen. En dan heb ik het natuurlijk alleen al over de top 3, namelijk derde plaats €10.000. En daarbovenop de zeil, daar staan ze. De sloep als tweede prijs en die waanzinnige Audi als hoofdprijs van deze loterij. Nogmaals, je hoeft ze dus niet vanmiddag op te halen. Ze komen later bij en we willen er natuurlijk ook nog even een mooi persmoment van maken. Ja, heer notaris, ik wil u vragen, de tafel is speciaal voor u. Het moment suprême. Even om me heen kijken. Even, jongens, wie hebben er allemaal één of meerdere loten? Heel goed. Hebben we het lot op onze mobiel bij de hand? Heel goed. Wij beginnen, ik zei het net al, vanaf plek 16. We gaan namelijk als eerste bekendmaken. Op de schermen komen zo dadelijk de namen en natuurlijk het winnende lotnummer van de winnaars. We beginnen op plaats 16 met een VIP-arrangement voor 4 personen bij Sportclub Cambuur. Notaris, aan u de eer. En dan moet hij komen. We kijken naar het scherm. Lotnummer 2219 gaat naar Altenburg uit Heeg. Toevallig aanwezig. Die durft niks meer te zeggen natuurlijk. Oké. Die prijs gaat naar Heeg. De 15e plek is 4 seizoenskaarten voor Sportclub Heerenveen. We zitten in de buurt. Ja, die valt hier goed, hoor ik wel. Sportclub Heerenveen. Notaris, wie is de winnaar? Lotnummer 7924 naar Rijtsma in de Westerrijn. Die kan aanwezig zijn. Die hoort alleen zijn familienaam. Ik hecht er niet te veel waarde aan. Maar als we een winnaar hebben hier in ons midden, dan horen we het natuurlijk heel graag. We gaan naar de 14e prijs. En dat is gebruik maken een week lang van een overheerlijke hot tub. Notaris, aan u de eer. Een druk op de knop. Een week lang een hot tub gaat naar Regneren Zuid, dan Waad. Hij is alweer uit beeld. Notaris, we gaan naar de 13e plaats. Een prijs van €500. En dan bedoelen we een tanktegoed. Dus lekker tanken voor de auto. €500. Wie is het winnende lot? Er wordt gedrukt. Beschikbaar gesteld door Halma Agro. En die gaat naar Boomsma in Heerenveen. Lotnummer 5245. En we horen het, jongens, hè. Als er een winnaar in ons midden is, dan horen we een luid gejuich. Na het €500 tanktegoed gaan we naar de 12e prijs. Een waanzinnige televisie, 55 inch LED Smart TV
notaris, aan u de eer. Beschikbaar gesteld door EP Faber in Kolm. Lotnummer 10.941 en die gaat helemaal naar Ulrum, naar de familie Haverman. En dan hebben we een aantal waanzinnig mooie horloges. Maurice Lacroix. De 11e tot en met de 7e prijs. We gaan ze tegelijk bekendmaken. 5 maal een prachtig horloge. Heer Helma, aan u de eer. Ja, beschikbaar gesteld door de grondregisseur. En daar staan ze alle 5. Wacht even, er staat een dokkum erbij. Dijkstra, 7516. Is hij aanwezig? Ik zie daarachter een hand, maar die hoort alleen zijn familienaam. Die denkt, oh, ik heet ook Dijkstra. Ja. Dat zijn ze alle 5. Dat brengt ons bij de 6e plaats in deze loterij. Een waanzinnig mooie elektrische fiets van het merk Riese en Müller. Heer Helma, aan u de eer. De winnaar is beschikbaar gesteld door Tom Meinersma Tweewielers. Die gaat naar Harkema op lotnummer 381. Dan is te hopen dat we maar 1 winnaar hebben in Harkema. Anders moeten ze met z'n allen de fiets gaan delen. Maar ik weet zeker dat het goed gaat komen, Peter. Dan gaan we naar de 5e plaats. 5e prijs, een Apple iPhone 16. We kijken weer naar het scherm. En ik kijk naar de notaris. Aan u de eer. Wie heeft gewonnen? Audiocom heeft hem beschikbaar gesteld. Lotnummer 6427 naar de familie van der Vaart uit Drachten. Ja, en nu komen de hoofdprijzen. En misschien heeft u het zelf ook wel meegelezen in al die berichtgeving via de website en op de social media. Wat er allemaal te winnen viel. En dan weet u dat we nu toegekomen zijn aan een fantastische vakantie naar Ibiza. Heer Helma, aan u de eer. Wie heeft er gewonnen? Reisbureau Dokkum heeft hem beschikbaar gesteld. Het lotnummer is 707. Gaat naar de familie Schragen in Leeuwarden. Ze kunnen aanwezig zijn. Ja. En dan zijn we al toegekomen aan de top 3. De grootste prijzen uit deze loterij 2025. Lotnummers bij de hand. Heer Helma, hand boven de knop. We gaan bekendmaken. De grote geldprijs van €10.000 is gewonnen door... Spanning. Ja, de familie Zijlstra uit Dokkum met lotnummer 7805. Waar zijn ze? Dat is wel mooi, Peter die schiet me nog even aan. Als ze je vergeet te vermelden wie hem beschikbaar heeft gesteld. Namelijk de penningmeester van de Admiraliteitsdagen. Dankjewel, Peter. Mooie prijs. Maar die familie Zijlstra, zijn ze in ons midden? Het lotnummer. Ja, ik kan het lotnummer zo snel niet meer zien, maar heb je hem gecheckt? Weet je het zeker? Heb je al iemand die meegaat op vakantie? Want ik heb hier wat gegadigden. Oh ja, logisch. Veel plezier, heerlijk. De prijs is gevallen in Dokkum. Wij gaan naar de zeil. Bovenop de zeil staan 2 fantastische prijzen. Allereerst de Lago Amore, de sloep die daar tentoon wordt gesteld. Groeneveld Watersport heeft hem beschikbaar gesteld. Heer Helma, de hand van de ene laatste keer bij de knop. En dan gaan we. De winnaar van de sloep is geworden... familie Koldijk uit Dokkum met lotnummer 11.775. Die zou zomaar hier aanwezig kunnen zijn. Ik merk heel veel geroezemoes, maar ik zie nog geen uitbundigheid dat we de winnaar in ons midden hebben. Misschien dan de winnaar van die waanzinnige Audi A3, die ook daar op de zeil staat tentoongesteld. Je krijgt de Audi, je krijgt er ook gelijk een boete bij. Want dat zal niemand zijn ontgaan. De Audi is gratis, de boete was €120. Naar wie gaat die? Heer Helma,
Handen bij de knop. We gaan aftellen. 3, 2, 1. En de winnaar is... Dankjewel, Bourguignon de Jong uit Wâlden met lotnummer 3158. Daarmee hebben we alle prijzen beschikbaar gesteld en bekendgemaakt. Nogmaals, dankjewel voor jullie deelname. Heer Helma, dank u wel voor het bekendmaken. Peter, succes in jouw drukke baan als penningmeester. Niet onbelangrijk om dit feest voor de komende jaren op topniveau te houden. Wij gaan het podium vrijmaken, want zoals gezegd, we naderen hier met elkaar het einde van editie 2025. En dan geef ik heel graag het woord aan onze voorzitter, de heer of mevrouw Monsma, en natuurlijk onze burgemeester Johannes Kramer. Nou, dank u wel en een groot applaus. Super, en gefeliciteerd alle prijswinnaars. Ik heb wel een beetje een scarre stem. Jimmick? Wie het leuk? Vermijdt je hem nog wat? Ja. Ja, helaas komen we tot een einde van deze 12e editie. En wat weer dit een bijzondere editie. Volgens mij kan dit net beter. Justionne, vrij, tongensje, 4 dagen volop feest. En wat mij echt opvoert, wie de sfeer in de stad. Het weer heel gemoedelijk, haast geen incidenten. En dat hebben we al hier te danken aan ons allen hier. Want ik denk hoe we hier staan en de gearworking met elkaar, vrijwilligers, sponsors, de gemeente, verenigingen, squallen. Iedereen helpt mij aan dit evenement. En daar mogen we echt super trots op wezen. En een applaus voor hemzelf. Ja, echt. Top. Nou, burgemeester. Hoe vond je het? Het waren 4 fantastische dagen. Geweldig. Mensen, ik ben grutsk op je. Geweldig, wat hebben wij een feesthond hier in Dokkum. 4 dagen lang. Benooi geen wanklank. Prachtig mooi waar. Een geweldig programma. Ja, en de meesten van u zien geen prijs in de loterij. Maar ja, dat jij erbij. Hoe dan ik, tegentank. En het liet ik zien dat wij hier in Dokkum, hier in deze regio, best wel een feestje bouwen kunnen. Een feest voor Elsenien, een feest mooi Elsenien. En dat jouw betrouwen naar Koningsdag Takkenmier, want ik dan zetten we mooi zien allen Dokkum op een kaart. Ik wil je nog even wijzen op de actie voor de Sinterklaas-intocht. Want dat is echt een heel mooi feest voor de band van Dokkum en omjouwing. Surf even op dokkum.nl/Sinterklaasintocht. En toch mooi om de intocht ik werd daar een feest te maken. Rest mij niet oors dan je hem nog eens hartelijk te bedanken voor alles wat je hem dien hebben. Je bent echt top, super. Ja, en dan mag ik hem aansluiten. En ik wil nog even, want ik heb wel 100 keer dankjewel zeggen. Maar er zijn nog 2 bijzondere vrijwilligers die ik nog even wil bedanken. En dat zijn Willem en Jelke. En wij nemen ze van de administratiedagen. En een beetje de oplettende die het wil jongen, ja dat is ze. Want ja, zij is dus wel een beetje te bron hopen. Dus een applaus voor Willem en Jelke. Rutte klasse. En dan sluiten we nou al met het laatste stukje muziek. Nogmaals, dank u wel. En we sluiten al aan op de markt. Dank je wel en tot 2022, jongens. Samen jongen. We zijn bijna op het eind.
face it with a smile. There is no need to cry, for traffic's more than this. Will you still recall my name? In the month it all began, will you release me with a kiss? Have I tried to veil? If I have, how could I fail? Did I fear the consequence? These are careless words, closing in my mind. Here we go, here we go, here we go, here we go, here we go. I don't mind, I feel so, I will let you go. I don't mind, I feel so,
Atje. En Atje. En Atje. Ook Atje. We nemen Atje mee terug, Atje, ga je denk ik. mee? Ja? Ja. Ja. Atje, bedankt. Atje, bedankt. Atje, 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 bedankt. Atje, bedankt. Oh, je trappeltje? Ja. Voorzichtig. Atje, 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 Zullen we links bedankt. doen? Wil je nog blijven? Oké, dan moet ik even in de rust. Want we gaan naar het volgende liedje. Blijf je staan, Atje, of wil je de zijkant? Is een liedje van Coldplay. Atje vindt het gezellig. En daar hebben we onze eigen draai aan gegeven. Er komen nog 2 dames en heren en dan is het toch echt afgelopen. We gaan richting afsluiting, lieve mensen. Wat was het weer genieten vanmiddag. En het zou zo mooi zijn om nog 1 keer met z'n allen de handjes in de lucht. When you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, not what you need. When you feel so tired, you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones. I will try to fix you. High up above or down below. When you're too in love to let it go. But if you never try, then you never know just what you want. Lights will guide you home and ignite your bones. And I will try to fix you. I will try.
fix you. Dankjewel. Dank jullie wel. Nou, en dan zijn we toch echt toe aan het laatste, hè? Echt, hè? Jan-Hinnekom. De echte allerlaatste. Allerlaatste. Ja. Het is ook wel lekker 6 uur geweest, maar joh. Ja, we lopen uit. Maakt Dus het zeiden ze, uit. willen jullie een liedje eruit halen? Nee, we lopen gewoon uit, jongens. Maar de diehards zitten er nog, hey! Hey! Woo! So never stop believing, ladies and gentlemen. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. Singer in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smiley bad night, it goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard, shadows searching in the night. Streetlight people living just the fine emotion, hiding somewhere in the night. Working hard to get my fill. Everybody wants the thrill. Playing another to roll the dice just one more time. Some will win, some will lose. Some are born to sing the blues. All the movie never ends. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard, shadows searching in the night. Streetlight people living just a fine emotion, hiding somewhere in the night. Don't stop believing. Hold on to the feeling, yeah. Streetlights, people. Don't stop believing. Oh, yeah. Streetlights, people. Don't stop believing. Hold on to the feeling, yeah. Streetlight people. Don't stop. Dankjewel! Jongens, super bedankt. We hebben weer genoten van jullie. En we hopen dit over 2 jaar weer te mogen doen. Dat is nog afwachten, maar wij willen heel graag weer, hè? Yes! Dank u wel! Een cheer, meisken! Geniet nog even van de mooie Janne.
Dat winnen ze Artjes Angels. Ja, fantastisch concert. Eva, Iris en Afke. Fantastisch om op deze manier met deze mooie hit van Journey aan te sluiten. En net alleen deze vrouw natuurlijk. Jelmer uit Dokkum weer direct. Ja, die kan natuurlijk net missen mijn zangconcert hier het afsluiten. En Jolieke. Ja, de winnaar van die bepaling. Ik ga net logen, denk ik. Oh, we hadden echt net om logen. Fantastisch. Wat had zij een fantastische performance deel zetten. Ik spruts haar heid nog even, die stier ik. Ik zei het zien naar uit. Stier ze weer op een groen. Die zei ik ga naar wol. Knikkende knibbeltjes. Dus hij weer echt onder de indruk. Kijk, nu wel vaststellen. Ja. Over hier en dan dit. Chillitten en al die meesken. Echt knap. Ja, inderdaad. Ja, dan komen we even bij het stukje sponsors. Want dat wij dit live uitsturen, live op televisie, live op YouTube, live op Facebook, dat komt echt door onze hoofdsponsors. En die wil ik toch echt even benemen. Dat is Albert Heijn, Dokkum dan Waad, Kabel Noord en buitengewoon Ludema. Dus hartstikke bedankt. Zonder hem komen we dit gewoon net aan. Dus we kunnen het vaker nog. Dankjewel, Ceze. Maar net alleen deze sponsoren, er zijn nog tal van oren-sponsoren die de aanrandetiert via onze radio en televisie jaren en zinlitten hebben dat ze RTV steunen om dit mogelijk te maken. Dus als je RTV even warm hart te dragen haast de aanrandetiert. Super bedankt, je weet wat je binnen. We gaan je reclame zien tijdens alle uitsturingen. We gaan je televisie. Of sorry, je radioreclame zet. Ja, een lang weekend. Radioreclame zet ik op een radio. Super bedankt dat je hem dit voor u dien hebt. En ik ga nog goed nice bouwen, want het is eigenlijk wel Aaron. Maar ja, ik ga het wel vaker zijn, maar je kunt natuurlijk alles waarom zien op al onze social media kanalen en de website. Het zit vol met reportages, vlogs, waar ATV, dit is ATV live, maar waar ik ATV vlogs wil maken. Interviews met artiesten, leuke TikToks. We gaan van alles voor je maken. Dus ja, je kunt eigenlijk de hele weekend nog vooruit. Blauw daar vangen niet, succes op. Wij willen natuurlijk ook de Admiraliteitsdagen zelfs bedanken, de organisatie. Je kan je voorstellen als je 4 dagen lang zo'n maritiem evenement hebt, dat is net in 2 weken organiseren. Sommige meesten hadden misschien wel de krachten voor, maar het is net Samadel zijn. Dus ik gewoon de bestuursleden, maar ook vooral de vrijwilligers van de Admiraliteitsdagen. Fantastisch wat Jim de zetten ha. Mooi dat wij daar de ZTV van registratie vandaan mochten. En ik zou hartstikke gefeliciteerd, maar we hebben een slagevenement in 2024. De Waadsbrug in een week alleen nog net zo goed. Dat zal waarschijnlijk wel spannend best hebben. Maar als we nou zorgen naar dit waar, ja, we kunnen alleen maar heel gerust kwijt op hun. Dus Admiraliteitsdagen, bedankt. Ja, en dan wil ik Omroep Fryslân nog even bedanken voor de gearworking. Maar ja, zijn regionale omroep, maar zijn streekomrop. Het is een hele mooie verbinding die we maken en ook de technische afdeling, dat zie je mooi net. Maar dat dit al je live kind, door de Stêd, alle kabels. Ja, daar hebben we echt te danken aan Omroep Fryslân. Dus bij deze, dankjewel. Kilometers kabels zitten er dan, hè? Kilometers kabels. Dat zit vast. We gaan aanronden. Artje TV live komt nou ten einde. En tot slot bedanken we dan Jim voor het zien. Voor het bezoekje van onze sites, van onze social media kanalen. Together met een ploeg van zo'n 30 tot 34 vrijwilligers gaan we dit voor je maken. En we willen je bedanken dat je me het waarderen hebt, want we gaan hele grote mooie reacties. Ja, dus ik bedank daarvoor. Wij gaan het in ieder geval als heel RTV heel graag voor je dienen. En wat u is onbelangrijk, heel graag tot de volgende Admiraliteitsdagen. Tot de volgende keer. Fijne jongen.